Breda Nu. Je weet het meteen. We zijn hier in het Grimhuizenpark en daar vindt iedere donderdagavond deze zomer een openluchtconcert plaats. Come a jungle partner. He got loaded. As he could be. Where he got knocked out. Knocked out loaded. Wij heten Homesick and the Louisiana Men en we spelen muziek uit Louisiana en dat is heel breed. Dat is, gaat van blues naar soul, naar funk, naar jazz, maar allemaal wel met een beetje ritmische raakvlakken. Is er dan, want het is een heel breed muziekgenre natuurlijk vanuit Louisiana, is er dan een bepaalde stijl die je beter ligt? Of? Spelen we mengelmoes aan stijlen door elkaar heen. En de grote noemer is eigenlijk wel het woord Louisiana. Want die muziekstijl die daar gespeeld wordt, dat wordt allemaal een beetje, heeft allemaal een beetje met elkaar te maken. En dat is het leuke. Wat wij doen is natuurlijk wel wat meer bluesgericht, als je toch een stempeltje wil hebben. Dus het is vooral een beetje de Mississippi stroomt natuurlijk dwars door Louisiana, dwars door New Orleans. Mississippi wordt altijd geassocieerd met de blues. En dus vandaar dat ons hoofdmoot is toch wel vrij bluesy. Bent u net aankomen rijden? Nou, ik ben eventjes naar huis geweest mijn jasje halen. Wordt best koud hier. Ik vond het, ja, koud niet, maar ik vond het een beetje fris. Maar ik vind het leuke muziek, dus daarom kom ik terug. Ik had via gehoord dat zij hier speelden. En ik had het bandje al eerder horen spelen. Dus ik dacht, het is mooi om hier naartoe te gaan. En ik kom zelf uit Breda. Een klein stukje fietsen, dus ik was wel verrast om hier te komen en dit hier zo te zien. Ja, er zijn mensen bij die houden van blues, er zijn mensen die houden van rock en van jazz, maar ja, we gaan gewoon voor de muziek. En u zelf? Ik ga voor alles, voor de muziek. En gezellig bij elkaar hier in dit park, nou, een lekker biertje erbij en hebben we toch een gezellige avond. Het is een lekker sfeertje hier. Ja, en dat is nou iedere week, dus we zijn daar verschrikkelijk blij mee dat het ook zulk goed weer is, want dat heeft natuurlijk ook mee te maken. Maar we hebben anders, als het slechter weer is, dan kunnen we binnen spelen en dan staat er een tent en dus dat is ook prima. Maar het lukt altijd wel, ja. Ja. Want u regelt ook de bandjes? Ja, klopt, ja. Ja, op een gegeven moment dan, ik speel zelf ook in een band en dan krijg je wat meer contacten in de muziek en dan... Ja, van het ene komt naar het andere. Maar het is ook eigenlijk heel makkelijk geworden om hier bands voor te krijgen. Niet in het begin, maar nu wel. Omdat iedereen, nou je ziet het zelf, het is gewoon een super sfeertje. Het is altijd hartstikke gezellig. En voor de bands is het heel erg prettig dat de mensen die om het podium zitten, dat die ook naar hun luisteren. Ja, het idee was dat Ulvenhout verjongt. Er komen ook veel vreemde mensen wonen. Dat de band wat verloren gaat. Wat bedoel je met vreemde mensen? Mensen van buiten. Dat de band wat verloren gaat, mensen elkaar niet meer kennen. Ja. En we wilden een faciliteit hebben waar mensen elkaar kunnen ontmoeten en de onderlinge band weer steviger kan worden. En dat is het idee geweest achter dit dorpspark. Niet alleen om een park te realiseren, zeg maar eigenlijk om een ontmoetingsplaats te realiseren met dit soort bijeenkomsten, met muziek, et cetera. Waar mensen elkaar weer kunnen ontmoeten en weer kunnen leren kennen. Het is vorige week begonnen en het ziet er wel goed uit. De komende tijd wel, ja. Dus dat valt niet tegen. Nou, je zit hier ook wel lekker bij elkaar. Volgens mij is het hartstikke gezellig, toch? Ja. Super gezellig. Relax, joh. Beetje cool inderdaad. Ja. Vorige week was het ook een hele leuke band. Dus wij zijn van plan om elke donderdagavond hier naartoe te komen. We gaan niet op vakantie, we hebben hier vakantie. Ja. Nou, dat moet volgens mij lukken. Het is eigenlijk een soort van kamperen, toch? Met zo'n kleedje. Ja, leuk, hè? Ja. Blokjes. Wil je een stukje kaas? Ja, lekker. We hebben alles. Kan gewoon. Het is gewoon, het is reuze gezellig hier. Heel fout. I wanna love you, baby, never let you go. Breda Nu. Je weet het meteen.